Epke, hoe ervaar jij dit gala? Ja, het is altijd wel heel erg leuk, omdat er zijn heel veel fans zijn hier. En die zijn ook wel op de wedstrijden, maar dan heb je gewoon geen tijd voor. En dan, dan moet je ze vaak teleurstellen. En nu heb je gewoon een weekend lang dat je ook handtekening kunt zetten, op de foto kunt gaan. Dus eigenlijk is dat wel heel erg leuk. Wat maakt dit gala zo bijzonder? Ja, de sfeer van het gala is echt supergoed. En je hebt heel veel verschillende optredens en zo. En dat maakt het natuurlijk gewoon leuk om naar te kijken. En ik denk dat het belangrijkste is dat het sfeertje gewoon heel goed is. Dat het gezellig is, zeg maar. Ja, ik heb het nu voor het tiende jaar, voor de derde keer gezien. Dus 30 keer het UniVGM gala. En ik moet nog toegeven, iedere keer zijn er weer unieke momenten. En ja, het is verbazingwekkend hoe mensen met een menselijk lichaam kunstjes kunnen doen. Ja, het mooie van dit evenement is dat alle sporters de moeite nemen om de fans te ontmoeten. Na afloop zie je ook dat iedereen handtekening uitdeelt aan de jonge, vaak jonge meisjes van de jaren van 8 tot 10 die echt voor hun helden hier naartoe komen. Ja, en dat is fantastisch. En je ziet volgens mij vlak bij ons ook weer een van de turnhelden die met alle mensen hier praat. En dat maakt het UniVGM-gala uniek.